Yo, mensen, Groen van 1BNL met vandaag een nieuwe video voor jullie. En vandaag ben ik hier met iets leuks. Iets heel leuks. In de map. Mensen, ik krijg heel veel vragen. Koen, wanneer komt die kut parodie van je? Maar die niet kut is, maar echt leuk. Komende week komt die zeker online. Komt die komende week niet online, geef ik 10 keer 100 euro weg aan te goed. Nee, maar hij gaat online komen komende week. Komende week is in de week van 15 juli. Dan gaat hij komen en het wordt echt... Cool. Maar zeker een aanrader om te kijken. Ik hoop dat jullie er alvast klaar voor gaan zitten, want het wordt echt leuk. Oké, deze video. YouTube, voordat je begint met zeuren. Niet zeuren. Gewoon niet doen. Helemaal klaar met gezeur van jullie. Neem me even serieus, voordat jullie beginnen met zeuren. Je gaat reageren op rode kaarten, klopt. Maar als er iets ergs gebeurt, dan zet ik het er niet in. Dan blur ik het wel, oké? Okay? YouTube is niet demonetizen. Gewoon even niet. Even afspraak in je hand. Oké, dankjewel. Ik wil gewoon een keer geld verdienen. Vandaag gaan we reageren op de 20 meest bekende rode kaarten. Ooit. Ja, en of we het daarmee eens zijn, dat zien we later wel. In ieder geval, vind je deze video leuk, doe zeker een duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal, kan hier beneden. 300 abonnees erbij vandaag. Helemaal top. Helemaal toppie zijn. Helemaal toppie. Dus doe zeker even abonneren. En laten wij dan beginnen met de video. Ik zie een rode kaart voor Neymar. Iemand steekt zijn middelvingers op. Ik zie Cantona. En ik zie een rode kaart voor Keen. Wat betekent dit? Oh, Neymar is de eerste. Die wordt er neergehaald, smerig. Oh, die wordt neergehaald daarna ook, of wat de fuck? Dan geeft hij een beuk. Ja, dit is toch geen harde beuk. Gaat hij wat een aansteller, jongen. Kent hij er rood voor? Dit staat nergens op. Kent hij er rood voor? Die speler ligt er gewoon nog steeds. Rood voor dat, wat een ongelofelijke bullshit. Ah, twee keer geel. Oké, ja, dat kan wel. Je kan er wel geel voor krijgen voor zo iemand omver... Donk, omver beuken. Heb je André Louis, die pakt er... Waarom doe je dit ook? Waarom doe je dit? Hij heeft zijn rode kaart al vast, die schrijft. Wat een gek. Het doet mij denken aan een moment, ik weet niet of jullie dit nog weten. Er was een tijdje een speler die speelde bij Twente. Dat was een Braziliaan en die heette Douglas. En die werd toen Nederlands, want die wilde graag Nederlands worden. Want die wilde graag in Nederlands elftal spelen. En hij wilde waarschijnlijk Nederlands worden, want dan kan je later een uitkering krijgen. Dat soort dingen. Nou, prima. In ieder geval, die werd een keer opgeroepen voor de voorselectie. Daar kwam hij niet doorheen. En toen daarna, toen had hij een keer een rode kaart gekregen in een Eredivisie wedstrijd. En toen ging hij de scheidshalve aanvallen. Ging hij zo tegen hem aanlopen. Zo donk, donk, donk. Maar toen daarna is hij echt nooit meer opgeroepen. Want dat kan natuurlijk echt niet. Doe even normaal dan, mafkees. Maar waarom pak je de kaart af van de scheids? Dat staat helemaal nergens op. Dat is echt dom. Hop, rood, wegwezen. Maar misschien was dat als tweede geel, dat kan doen. We hebben Ibrahimovic, wat gebeurt hier dan? Oh nee. Poeh, dit is wel gewoon een rode kaart hoor. Ja kijk, ook al bedoel ik het waarschijnlijk niet expres. Dit is wel gewoon vrij smerig. Dit is natuurlijk wel Ibra om zo in te komen, maar... Ja, het is jammer dat hij dan vol tegen de keeper aan... Jezus. Besef trouwens even dat Nigel de Jong deed exact hetzelfde tegen Xabi Alonso in de WK-finale van 2010. En hij kreeg geel. Hij kreeg geel voor een zieke karatentrap. Geel! Doet Hazard? Oh, die gast trapt. Dit is wel een smerig verhaal hierachter trouwens. Die ballenjongen die had dus getweet van de dag ervoor, want hij was van Swansea. Van, vandaag speelt Chelsea bij ons en ik ga extra veel tijd rekken. En dat ging hij dus ook doen. Hij ging de bal niet geven aan Hazard. En Hazard werd gek. En die trapte hem gewoon. Die stond erachter volgens mij, of gelijk. En toen kreeg Hazard rood. Nou, lekker is dat. Smerig. Maar hij is wel een flikkertje. Waar zit Simonic? Zo! Oh mijn god! Die wordt in een ander universum getrapt. Zo! Foe! Dit is wel een rode kaart, ja, hè? Wel lekker. Wel leuk. Dit is Song. Oh, ja, dit is bizar, hè? Weer zo'n Cameroonees die zo raar doet. Bij de vrouwen waren die Cameroonees ook niet helemaal 100. Maar hoe bedenk je om dit te doen bij een speler? Ben je dan gek in je kop of zo? Ik vind het echt bizar. Ongelooflijk. Geef hem gewoon zo vol zo doenk, elleboog in zijn rug. Song. Alex Song. Waar zit het? Sergio Hua. Wat gebeurt hier? Geef hem een tik of zo. Rood. Huh? Vast is red card. 3 seconden. Dit was de snelste rode kaart. In 3 seconden had hij rood. Voor dat? Hij is gewoon groot. En hij maakt zich gewoon groter nog. Hier rood voor. Wat een onzin zeg. Dit vind ik echt onzin. Wat is dit? Oh, ik ken wel de clip, maar ik ken helemaal niet dat hij tegen hem aangeschoten werd. Hij kent ook rood. Hij schreef tegen hem aan, wat misschien niet heel sportief is. Maar hij grijpt naar zijn hoofd. Dan moet je die speler geel krijgen voor een zwalbe. Jezus, wie is dit? Rivaldo of zo? Voor mij is het Rivaldo. Oh, dit stuk zit er ook in. Ik denk dat de meesten jullie dit wel kennen. Dit was Ajax AZ. En toen redde ineens een supporter het veld op. En die ging de keeper aanvallen. En de keeper draait zich om, die Esteban. En die begint vol in te trappen op die keeper. Op die gekke fan die het veld op rende. Krijgt de keeper rood. Bizar.
Die spelers worden ook helemaal gek. Die spelers worden helemaal lijp. Want wat ben je gek geworden? Mooi was ook toen zij Verbeek. Dat was in de coach van AZ. Zei ook van, jongens, we gaan naar binnen. We gaan je gewoon niet verder spelen. Ja. En wat er daarna gebeurt is, weet ik niet meer. Maar... dat is jammer. Voor mij ook toen de andere keer werd het verder gespeeld. Boom! Boom! Ziek jongen dit. Dit was echt een ziek moment. Beckham. David Beckham. Wat gebeurt hier? Huh? Wat deed hij dan? Hij wordt vies neergelegd. Dan blijft hij zo irritant leunen op zijn rug ook. En trapt hij hem een beetje. Nou, jezus. En natrappen mag niet, maar kom op hé. Ja, ik vind dit zo'n onzin. Oh mijn god, dit is zo smerig jongen. Die Rijkaard spuugt gewoon in het gezicht van die speler. Huh, maar... huh, en die speler krijgt rood? Huh, waarvoor dan? Of voor dit? Hij doet niet eens wat. Hé? Dit is bizar. Hij spuugt gewoon nog een keer op hem. Hij spuugt gewoon nog een keer. Hé? Die één keer spugen wist ik, maar hij spuugt gewoon twee keer. Ze gewoon spugen in zijn haar. Gadverdamme. Gewoon twee keer gespuugd op hem. Gadverdamme. Rijkaard smerig. Blijkbaar gaat hij revanche halen op iets of zo. Ik weet niet waarom. Zo. Mensen, geen gebroken been. Dit mag gewoon erin. Goeie rode kaart, zeg. Waarom doe je dit? Ben je gek in je kop? Ja, waarschijnlijk wel. Dat is waarschijnlijk het antwoord op de vraag. Oh, Cantona, dat is ook goed. Die doet een karate kick tegen een fan. Bizar. Is het echt gek in de voetbalwereld? Echt niet normaal. Stel je voor, je geeft iemand een karate kick. Gewoon een karate kick. Dan ben je niet helemaal lekker, hoor. Dit is Rooney. Wat is dit? Is dit het moment met Ronaldo, of niet? Dit moment ken ik volgens mij. Oh, je gaat hier op zo iemand zak staan. Fuck, ik smeer. En dit is bizar. Ronaldo komt weer dus zeiken van, dit is rood. Maar die speelden samen, Rooney en Ronaldo. Dat was echt van, gast, wat doe je? Je ziet dat die Rooney doet van, gast, wat de fuck doe je? Ben je gek geworden of zo? En uiteindelijk kreeg hij alsnog rood. En uiteindelijk werd gezegd dat het door Ronaldo kwam. Omdat hij helemaal had gezegd van, ja, hij ging op zijn zak staan. En een vieze knipoogie. Bekende, welbekende vieze knipoogie. Echt smerige actie van Ronaldo. Kijk, wel alles voor de winst over, maar dan nog. Dit is wel vrij bizar. Wat gebeurt hier? Oh, what the fuck? Zijn twee eigen spelers met elkaar aan het knokken? Huh? Lekker gebeuren in het team. Lekker teamgeest. Ze gaan met elkaar... dit is bizar. What the fuck? Hé? Oh, hoe kan je nou met je team aan gaan knokken? Hoe kan dat? Waarom doe je dat? Oh, deze is goed. Ik vind dit echt een van de beste overtredingen ooit. Gewoon omdat het zo smerig is. En Messi had ook geen pijn. Nou, die kon gewoon doorspelen. Dus daarom is het ook wel prima. Ramos was er helemaal klaar mee. Dus Messi komt door. En Ramos denkt, nu is het echt genoeg geweest. En kijk dit. Hij trapt hem gewoon keihard. Gewoon keihard tegen het been. Gewoon geen intentie om de bal te raken of iets. Gewoon keihard op het been geraakt. Duwt hij nou ook nog puur omver. Wat een ongelofelijke gek, joh. Die Ramos. En niet normaal. Die is echt gek in zijn kop, die Ramos. Echt ongelofelijk. Wil je nou nog iemand aanvallen? Echt werelds. Wat een wereldse gozer. Echt mooi. Wat is dit? Oh, Pepe. Dat zal wel gek zijn. Oh ja. Dit kan gewoon niet. Je moet hier oprecht 30 wedstrijden schorsing voor krijgen. Want dit kan je gewoon niet maken. Die gast ligt op de grond. En hij trapt hem gewoon nog twee keer. En daarna gaat hij nog een soort van op hem duwen. Om hem dood. Hij wil hem gewoon oprecht dood hebben. Er staat 2-2 ook. Dit is bizar. En dan deze ook. Dit is echt bizar. Dit gaat echt nergens over. Die trap. En dan dit is echt. What the fuck. Dan geeft hij nou iemand een klap. En op hem gaat hij nog gewoon hard duwen op zijn hoofd met zijn vingers en zo. Dit is echt ongelofelijk. Dit is echt niet normaal. Dit is, oh, de bekende van Suarez. Suarez, rode kaart, doe ik wel van... rood? Ik? Hoezo? Hebben we Zidane? Oh, dit is echt werelds. Boom! Werelds, zeg. Ik weet niet hoeveel van jullie dit hebben meegemaakt, want ik denk als je 15 bent, heb je dat niet meegemaakt, of 16. Want dan was je 4. Of 5, toen dit was. Dit was namelijk in 2006, WK van 2006. Dit was Materazzi, dat was echt een van de smerigste verdedigers ooit. En... die maakte altijd smerige overtredingen. En die had toen tegen Zidane iets over zijn moeder of over zijn zus gezet of zo. En Zidane werd gewoon gek. En die draait zich om. In de WK-finale zit hij. In de WK-finale. Bam! Die ging gewoon zo'n kopstoot. Echt te ziek. Daarna verloor Italië. Oh nee, daarna verloor Frankrijk ook naar penalties. Echt bizar. Boom! Maar dit was echt de kopstoot der kopstoten. Dit was echt hard. Echt goed. Hij heeft nog steeds koppijn volgens mij. Zidane. Wat is dit dan? Een hond? Oh, dit kan niet goed zijn. Oké. Dit gaan we zeker niet instoppen. Zoom maar even in op mijn kopje. En dan ga ik wel even reageren wat er gebeurt. What the fuck? Deze vent pakt een hond vast die op het veld ligt.
bij zijn nek en probeert hem dan over het hek heen te gooien. Maar gooit hem dan vol tegen het hek aan. Ja, oh mijn god, waarom doe je dit? Dit slaat echt nergens op. Dat Red hier rood voor krijgt trouwens. Pak die hond gewoon, neem hem gewoon. Dit slaat nergens op. Hij gooit hem gewoon als een soort van discus. Gewoon zo'n discus. Wel een goede rode kaart. Trouwens, wil je het zien? Want ik ga het niet in mijn video komen, want dan word ik zeker gedemonetiseerd. Het link zit in de beschrijving. Kan je de hele video checken, waaronder ook de hond die gegooid wordt. In ieder geval, mensen, ik hoop dat je deze video leuk vonden. Voor deze video nou leuk, wil je zeker een duimpje omhoog. Wil je meer van mensen dat kan? Klik hier op het rondje om te abonneren. Klik hier of hier als je meer van mij wil zien. Dat is hartstikke leuk allemaal. Doe het. Doe het! En zie ik jullie weer bij de volgende video, mensen. De groeten. En je zoekt je Hedwig Spot in de map.